Kom maar. Goeiedag dames en heren, mijn naam is Alwees de Pietsie en ik is van die welbekende programma Time to Talk. Aan mijn linkerkant zit ik met een stoere supporter, ik denk speler ook, hij kan mezelf zeggen, meneer wie is u en wat heeft u vandaag in kyk vrienden Noordschool gerond? Ik is Robin Competitie, ik is een speler van Invincibles, behoorlijk van Vrienden Noord, van Vrienden Noord. En ik kan jullie zeggen, vandaag, in de 6 van de rol spelen, is het net 5, heel boven, van 8 tot voor 5. Die liga is nog in zijn groeiskoenen om het zo te stellen. Dit is die 5e wedstrijd, wie zegt dat? Die 5e wedstrijd. Hoe zie je rugby in die totaal hier in die Noordwest, zoals die spanne team wie Invincibles ook al meegedaan het? Maar als ik wil nou, kan ik zeggen, RB's baie beloven. Elke span kan wees nou elke naweek zover gespeeld is uitdagend. Ons moet alles geven om te winnen. Alles zoals wat dit gekost laatst naweek. Ons kan laatst een beetje loop gedrukt, maar ons heeft onszelf gespeeld. Ons moet onszelf schuld gehouden. Maar verder, die Noordwesterse span is tops. Ons gaat die bal op de kaart schieten ook nog. Maar vandaag, ik denk Lemoene lee op die liga, ik praat over de A-spannen, lee heel boven. Ik denk die Invincibles lee 4e. Met puntenverschil en allerlei type dingen. Hoe denk je? Verleden jaar, of een jaar van tevoren is gekregen, ik spreek over een correctie, het Lemoene van Invincibles aanspan op die laatste geklopt. Wat denk je? Wat is die kans vandaag voor Invincibles om zeker te maken dat hulle thuiskaren en ook die liga of die lokpunten een beetje opslaan met de win? Als ik van die beetje geestelijke kant toe. Yes. Die 31ste December 2024 was ik in onze nieuwjaarsdagdienst in die AGS Vrienden Noord. Dat die woordbediener heeft gezegd dat 2025 een zilverjaar zal zijn. En ik heb hem gevat met die, ik heb gekomen naar Invincibles toe en Invincibles heeft hem geopend met een zilverjaar. So, alle blijdschap en vreugde voor ons in het jaar. Ons gaat dit voorontwil streven. Invincibles heel goed. Enige prediction wat ik kan geven van vandaag se game, is praat over die aanspanning. Wat score betreft, kan ik een prediction geven, maar al wat ik had zeggen, Invincibles 5 heel goed. Nee, je moet een prediction. Oké, kom maken. Het is zo obvious of zo groot is, maak het maar net 32, 14. Met de bonus of zonder de bonus? Met de bonus lag maar om. Enige boodschap wat je wil uitgeven voor die jeugd wat nog niet betrokken is in die sport. En alle koers, niet net specifiek rugby niet. Jeugdigers van vandaag, al wat ik voor jullie kan zeggen, dat sport is een life change moment. Vraag voor mij, ik heb 2 jaar terug iets aangevangen wat mijn leven zo veranderd. Maar dank aan sport zit ik nog waar ik zit. 10 jaar in speelsport. Allerbeste en alles sterkte voor ons.